Met Angelique Del Castillo, de voorzitter van DA 91, gaan wij praten over anticorruptie. Ja. Want deze partij heeft ook een boekwerk uitgebracht. En daarin hebben ze vervat hoe de corruptie in Suriname aangepakt moet worden. Want onlangs hebben we het over corruptie. Maar volgens de 91, is echt te moe vanuit de politiek voor pak a, we kan tak a takru politiek sikidisi. Ja. Nou, in ieder geval goedemorgen. Maar letterlijk van je takje, nou, takru siki. Nou, sansa, letterlijk te wan siki sluipen ko in een skinfi in een vier begin ving. Maar te je merking, zo lees je, sorry, like a latikba. Toch? Dus corruptie is precies zo'n ding. En hij beïnvloedt alle sani sa je doet, hij beïnvloedt maar het probleem is dat furu lezi in een merken direct. En want toen lees je ook toe je pas aan. Je tak van kan dena zo asamus de. En voor dat voor jarik ba we horen van takmakandra alla jari. Pewe acties maar voor contact voor verteren abrasan voor corruptie na een specifiek thema, want corruptie nou een gecompliceerd zijn, nou een ingewikkeld zijn zo lezen, omdat alle pressie akande. Dus dat eerste lees je ook abra de mensenrechten, ons de rechten voor taki, voor schrifi, voor denki, voor abwan bunlibi. Dat umbetak abrasan dati dat ook toe specifiek uluku de rechten voor desma salibi in het binnenland voeren. En vooral umbeluku asan voor goud exploitatie, kwikvergiftiging sa furus maar taki SAE doen naar de mensenrechten voor abwango son to libi dape. En het tweede lezen dat umbeluku asan zou we tak ook toe voor desma in de politiek de abaleiding van kondre of des door assemblee of een trapressie dat de gebruiker maakt die voor texani sa no ap wan letif teki. Dus, en want jaden san kombaka want na eigenlijk furu fakondre. Dus betak faye dus dati. Ik kan doen ja unshi akang want tu presi na in grondtapu apsakba en ook te kan doen en be aba PG saben de PGT want today sapsa en ben de hoef in leider verteren sa moest doen fai kan seta san dati. En de derde lezing zou ben horen dat mevrouw van Dijk Silos, saben de vrouw voor ook onafhankelijk kiesbureau attendatief vorig jaar, en we verteren nu asan voor financiering voor politiek partij. Want asan dat nou een verveersan ook toe. En nou asan sa voor corruptie begin dape, omdat de man een big money en die politieke partij zo voor money dat de verkiezingscampagne de allemaal breedte we kies t-shirt, we kies pet, toch? We gaan naar feest, we kies gratis nyaan dringi, maar zou we vergeten dat na baka verkiezing de partij doro regering saipsa massa sponsors zo biggie I go aksa money baka nanga extra. Dus dat want tak voor bijvoorbeeld if een man sponsor want 2 miljoen na een politiek partij baka verkiezing a partij moest bij scorosani. Ik ben tak naar meneer Fernald net. Dat kan de land tak schriften, importeer schriften naar een tas. Dat maar zijn een briefje voor importeer. Maar de sansa en importeer moro diri like wan tramang sa no ben sponsor a partij. Maar saipsa lante ja moro dirwang a vergunning zodat te you know ga wenkri omdat die ben kies wan t-shirt je payt 3 lesa prijs voor een schrift bijvoorbeeld. En als laatste lezing meneer Marinus B, voorzitter van parlement. Want u deze of dit boek ook overhandigd aan de heer B? Ja, meneer voorzitter van parlement Marinus B. Ook toe omdat ik ben de spreker in januari samsa. Die ben tak abras afasifa unu leksrana mang srana uma kan jep feta corruptie. Maar ook toe omdat het parlement voelen op een specifieke pressie in een heerkondre, in een heerbestuur, per demus zit de wet. En ook toe demus controleren de regering. En voor dat is het nou een belangrijk pressie daarbij voor feta corruptie. Mooi Tori. Maar ons sabik dat die afos regering te kwam wet aan, maar
deskundige etaki ook toe, miobat adena buku toe dat die awet no sari hoe fight asandisi. Er moeten instituten in place komen om corruptie structureel op te lossen. Ja. Soort instituten moest komen voor pak asandis aan teneka rutu. Wel, want de eerste sani, want if you want kari na instituut, na unulek people van kondre. Afas wou denki. Een mindshift. Ja, u moest kenka denki funu, u moest begin begrijp dat u abaleti fu libi in wan kondre, pesma en handel eerlijk, transparant. Dat ik transparant want dat ik kan controleren. Ik kan zie, de moest leggen uit precies voor sande de tek wan besroiti, sana a basis van besroiti en de moest en you moest kies de papieren, luku. Een belangrijke wet, sa meneer B. Oteke na parlement apramisunu, na een wet openbaarheid van bestuur. Ja. Dat wet na een basis, ook te voeren, maar zij ook naar tv, naar radio, dat de regering etaigi, we gebruiken naar IMF. Dat je moest kan zien, die den vergader, minister, sa den taki. Ja. Soort besroeit die teki, soort argumentari, zodat hij kan controleren of dat sa de taigi na trutori. Ja. Dus dan en uno like people van kondre moet sabi dat u abaleti dat hij voor controleren, dat u abaleti voor stel eisen tak imje te voor wanji wan vroko. Dat te wanji wan vroko na wansma dat i moest apa sollicitatie pe alas ranamang kan schriftbriefi. En de criteria like van den karen, like sa defan nodig voor de doa collet fasi, moest de openbaar dat ik kan check. Toch? A procedure zij volg, moest de SEMG allemang. En dan maakt uit of je naar voorzitter parlement, president of vrouw voor minister. If je van fena broko, net like ap a vrouw zij broko onder woyo, SEM procedure, SEM criteria moet, zodat we allemaal op een gelijke kans voor doro wan moro boom toekomst, toch? Ja. Want isabi dat na belangrijk zijn voor corruptie. Corruptie na wan takrusiki lek van bentaki. Maar de gevolgen van takrusiki moro tranga jidesma dia people fusranang sa no up voor money, sa no sap voor usma in a regering, omdat den enige sa de abi na fu vroko wan lid fasi. Voor leri, voor tranga de talent of ding. En if je poer dat naar de anu, omdat je zet maar friends en family like van elkaar, dat saipsa alles maar sa poti o tampoti. En dat na san sa muskenki. Ja. Onder een tijdje bezig ba, soort vooruitgangen op boek ba voor pak taklosikidis aan. Wel, komt dat zo. Zo'n lazy, a Jersey we make one stap vooruit. Ja. Teka anticorruptiewet. Ja. Maar zou je sabsa, fossi atek zo men mung fos den publicera wet. Da baka dati ushi den net doe sa schrift in wet. Bijvoorbeeld, want belangrijk zijn sa schrift in wet en sa die unlek people fusran a controle, nadat alle de gezagsdrager van elkaar de umananga mangsas door naar regering, parlement. De moest publiceren, de moest schrijven, sa de abino. Ome oso, ome auto, ome money, ome go-to, alla den sani. De no doen. Terwijl hij schrijft na wet. A wet is verplicht. A wet is verplicht dat de moest doen dat die, maar de no doen. En dat nou zo one exemple voor een san sanopsa. Toch? Dus a wet door, a belangrijk zijn, en dat schrijf je na publicatie voor ook toe, nadat we voer uit zijn schrift in een wet. Want voeren wet dekbaar, maar als uitvoering nog deed, en ook tot de uitvoering de doe afvoering, afvoer de ne doe, omdat controle nog deed. Dus unulik people fusranang abwan boom hebi vrokotap muskoru, umus beginnen aan controle. En een moro belangrijk groep verdoening naar de journalist. Ja. Sa moest actie, alasani, sa moest actie den voor zorgen, a bewijs, maar ook toe a parlement, moest absmasa denken voor den schrijven, den gebruik den eigen verstand, omdat den verantwoord toe, na eerste verantwoord toe, na people fusranang. Ano a politiek partij, toch? A politiek partij, zenden dape, na a pramisi dat do din a volk. Toch? Dus den doen dape, na dat dem do.
Maar uno like people, uno moest so actie, uno moest eis, uno moest ik genoegen aan moro minders, maar uno moest verteren dat aan een mek uit à la pressie corruptie de, Ja. omdat afast dat die, dat bakawan pisting, eerlijks maar no de moro, omdat if je eerlijk de die des maar kari dong. Ja. Maar alla kondre sa broko so fasi, de tromp moro poti, en uno wan dat die. Ja. Lukumang, we op alleen ook toe. Kan de Japan actie geven mevrouw Del Castillo. Dan ik kan seni actie komen, dan als ik kita pa actie view. Ik lees ook hier dat er een anticorruptie meldpunt moet komen. Ja. Waarom is dit meldpunt belangrijk? Omdat een van de eerste dingen om corruptie te bestrijden is dat je het rapporteert. Als het met je gebeurt, moet je het rapporteren. Want als we niet weten wat gebeurt, kan er niets aan gedaan worden. Wij als DA91 hebben een meldpunt gelanceerd in 2013. Oké. Maar, en we hebben veel meldingen gehad. Het probleem is dan de toegang tot de informatie. Kijk daar, de noodzaak voor die wet openbaarheid van bestuur. Ja. Maar daarnaast, wat ook een probleem is de bescherming van de klokkenluider. Men noemt de persoon die meldt, noemt men een klokkenluider. Konkroemang. Ja, konkroemang. Toch? Dus a bescherming van konkroemang moest komen, omdat isap va kondrede. Ja. Toch? Sma vrede dat if me verteer you dat aman doro se aksi mi feifu golo fos mi kon in se, dat amau sap dat na mitai you, dat tralistem kon ai tapadoro. Ane me kuito me pai mi ne kon in se. Ja. Toch? Dus moest op een bescherming van konkroemang. En asan dat no zit ete. Ja. Er is een bellen mevrouw Del Castillo. Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Ja, van waar belt u? Ik ben van Quetta. Kwata, met wie hebben we de eer? Wat zegt u? Met wie hebben we de eer? Tot Romeo. Ja, Romeo, u kunt die vraag stellen aan mevrouw Del Castillo. Ik wil mevrouw Castillo vragen hoe ze denkt over de kwestie van die Haitianen die zo regelmatig naar Suriname komen zonder bepaalde, ik weet niet hoe ik het zeg hoor, maar ik hoor dat er heel veel Haitianen komen en er is een voice nu die rondloopt dat die Haitianen duizenden hier gaan komen vestigen. Ik weet niet als het waar is. Dat is de vraag. Was dat? Oké. Is die vraag duidelijk? Ik heb het niet zo over die kwestie van? Van die Haitianen. Haitianen. Ja, een recent geval. Ja. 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 Dus de Kan je kwestie... het ook in lijn brengen met corruptie? Ja. In de wereld weten we ook, dus wanneer je praat, want er is een vermoeden dat er mogelijkerwijs, want laat me het heel voorzichtig zeggen, het is nog niet bewezen, Ja. maar dat er mogelijkerwijs sprake zou kunnen zijn van mensenhandel. En in de hele wereld weten we dat in dat circuit van mensenhandel corruptie eigenlijk een cruciale rol heeft. Want ook in dit geval, als het geval zou zijn, dan zou het betekenen dat mensen inreis toestemming verkrijgen zonder dat ze voldoen aan de criteria daarvoor. En dat daarvoor waarschijnlijk extra betaald is. Dat de mensen testen krijgen, er wordt beweerd valse testen, Ja. waarvoor ze betaald hebben, extra hebben betaald, alleen om die testen te kunnen krijgen. En dat is allemaal corruptie. En als aan dat is zo, ook toe vaak corruptie, het jara heer veiligheid, van beïnvloed aan veiligheid van kondre, maar voor allemaal. Toch? Want smaak kan gewoon in zee sasiki, maar de op een test dat den gezond toe. En dat nou een big gevaar. Maar ook in de bureaucratie, paspoorten, visa, reisbiljetten, al dat soort zaken gaan dan voor meer dan ze waard zijn, worden ze verkocht. En dat is corruptie. Ja. Wanneer je leest dat bijvoorbeeld de SLM, zoals men beweert, van hogerhand toestemming heeft gehad om deze vluchten zo uit te voeren. Sommige mensen beweren dat ze de 2 of 3 laatste dagen de hele dag op en neer vlogen om mensen te vervoeren. En dat is het belangrijke. Corruptie is niet alleen money. Ja. En zo tjoekoe naar corruptie. Ja. Maar ook misbruik van macht. Dat want tak wan man of wan umasma misbruik af verantwoord to sa kisifa kondre a misbruiking die in eigen voordeel. Ja. Maar voor mij denk Lukuman verstamator morobung. Ik geef een voorbeeld net. Vanaf Oteng ik kan beginnen tak voor corruptie. Want het begint op kleine schaal. Mangayu. Kan de imkonja. Dan iedereen mi wan pang van mij tak tapastrati. Ja. Of onder een wojo. Leg hem ching uit. Want u heeft onderzoek gedaan. En u heeft met een aantal
hooggeplaatste mensen gesproken. En de man vind ik op Chinso. Dus vind ik ook dat je Lukuma. Oké, corruptie is begin op verschillend niveau. Ja. Op een niveau voor kan je payas nesi tapa uku voor hoor de laatste exigiu anom ser den jidi no wan tramang. Ja. Je tayo mo ji wam extra if you no ser dat na wam ap chiwang. Ja. Of iwan potip chin tapa spesrutu skoro dat je paydes ma extra voor Even aanhouden, er is weer een beller, mevrouw Del Castillo. Goedemorgen. Goedemorgen. We horen niks hier. Goedemorgen. Hallo? Ja, goedemorgen. Welkom. Oké, die heeft afgebeld. Ja, u kunt doorgaan. Maar dat aba moro bigiwang en dat na en luku aptiwans na wan structureel sani na incidenteel wan lezen wan aipsa. Maar dat aba structureel wang meestal in a overheid, in a politiek. Ja. Dat wan tak maar sabi dat if de pay extra of if de sponsor een politieke partij dat de kiezen voordeel boven alle trasma, toch? En in a corruptie dat die furu money elekigwe. Ja. Like internationaal de man berekenen dat like 5% van bruto binnenlands product. Die seranang dat betekent dat alle jaren 150 miljoen US dollar elekigwe. Smai pot na den saka. Door corruptie. Minimaal 150 miljoen US dollar. En dat na zo'n money. Maar de gevolgen van money, na moro bigi leka 150 miljoen US dollar. Want de gevolgen, je ziet naar gezondheidszorg, dat no voor money no def sitting. Je ziet naar onderwijs, no voor money no def voor kenken go naar een modern onderwijs. Je ziet in de straat, je ziet naar veiligheid van de totale gemeenschap. No voor money no def school toe, no voor money. Dat na uiteindelijk gevolg. Maar in money, minimaal 150 miljoen US dollar. Tegen Luca crisis herstelplan sa de mai scrivi no. Dat is maar pot wan lo maatregel naar projecten de tak voor jepa economie groeien bakka, toch? Dat kan groeien bakka. Dat missie wan specifiek project die jongens ma voor begin naar de eigen bedrijf. En dat nou een boem belangrijk zijn. Want wanneer dat alles ranamang moest take de eigen initiatief, toch? Lanti vrokone pai moro unsabi, toch? Im teki eigen initiatief. 140 miljoen dollar de van nodig voor project dat die. Denki, zo denki dat even 150 miljoen no beleki gwe, er is een aba vraag, money. mevrouw Del Castillo, er is een vraag. Goedemorgen. Goedemorgen. Hallo. Ja, goedemorgen. Hoe is het met u? Goedemorgen, mijn lespeki barada. Ja, fijn. Hoe je bel? Ja, hoe je bel? Moro boem president voor Sanna, Samis Kandrei Sanna, hè? Hallo? Ja, ik mijn actie eerst hoe je bel? Pardon? Van waar belt u? Ik moet wel bellen omdat mensen een programma voor STVS, ja toch? Nou, mijn actie hoe je bel, voor soort zeevoestra naar je bel. Hoe staan mij bel, no? Ja. Oké. Amoro boem president sa mensen hoe kan poti bakana fene, maar de traman ja no boem. Oké, maar zal uw vraag? Hij is weg. Oké. Ja, maar u heeft een paar oplossingen aangehaald. U heeft aangegeven onze denken moet gaan veranderen. De wet openbaarheid van bestuur. Er moet een anticorruptie meldpunt komen. Maar hoe kijkt de politiek van Suriname naar deze aanbevelingen? Dat is een heel belangrijke vraag. Want eigenlijk een heleboel van verandering kan versneld gaan wanneer de politiek een voorbeeld daarvan is. Ja. Wanneer politieke leiders ook eerlijk zijn. Er is nog een beller, mevrouw Del Castillo. Goedemorgen. Hallo, goedemorgen. Ja, van waar belt u? Ik ben van Kwataweg. Ja, u kunt uw vraag stellen. Ja, ik ben meneer Diep. Ja. Mijn vraag is eigenlijk een request en ook een ding iets doorspelen. Kijk, ik ben een kleine ondernemer en gisteren kwam een Haitiaanse meneer, een oude Haitiaanse meneer van 73 jaar bij mij. En hij zelf vraagt zichzelf af hoe die Haitianen hier komen. Worden ze gescreend of niet, wie ze zijn,
Want we waren even een kleine discussie. En hij heeft gelijk zijn mobiel gehaald in zijn auto en begon mij te wijzen die WhatsApp-berichten uit Haiti. Hoe mensen daar gekidnapt worden, gegezeld worden en los geld wordt gevraagd. En als er families geen geld hebben, niet kunnen betalen of geven om die persoon weer vrij te kunnen krijgen. Daar wijst hij beelden hoe die mensen hun hoofd afgehakt worden. Ze worden mishandeld, gekapt en vermoord. En ik ben even zo geschrokken en het zijn ware beelden, want ik zag aantallen miscalls van die persoon, families bellen hem, weet je. Dus mijn punt is, en hij ook, nu, worden die mensen die naar Suriname gebracht gezien, hun achtergrond, of ze criminelen zijn, wat ze zijn, ondernemers zijn, wat ze zijn. Dat is mijn punt, mevrouw daar. Ja, dank u wel. Ja, mevrouw Del Castillo, Ja. een bezorgde burger. Ja, en terecht. Kijk, dus dat is wat corruptie doet. Wanneer mensen weten dat instituten en instanties omkoopbaar zijn of het vermoeden daarvan hebben, dan neemt het vertrouwen af. Hè. Ja. Het vertrouwen in een goede screening waar die meneer het over heeft, is afgenomen en dat brengt angst en ontneemt ons het gevoel van veiligheid. Want behalve de Haitianen, al de andere mensen die ook binnenkomen, zouden gescreend moeten worden op dat ze geen gevaar voor de veiligheid in Suriname gaan vormen. En de vraag die hij stelt terecht dus, is dat wel geschied? En ja, natuurlijk is het goed nieuws als ik de minister van Buitenlandse Zaken gisteren hoor zeggen dat hij tot de bodem gaat onderzoeken. En dat moet ook, het moet behandeld worden als een onderzoek dat mogelijk mensenhandel inhoudt, waarbij vooral de financiële stromen, zoals ik dat daar uitlegde, goed geverifieerd moeten worden. En per persoon, hè, niet als groep, gewoon van ja, er waren 200 mensen, laten we een steekproef nemen. Elke persoon kan een bedreiging voor deze samenleving zijn. Ja, we gaan dit vraaggesprek afsluiten, want atendo ook ba, Ja. Maar het was duidelijk en we hopen dat u vaker hierover zal praten, zodat een mindshift zal komen en dat politiek Suriname zal stellen open voor implementeren de aanbeveling. Ja, want we want tappen na wansan sabi bij actie me eventjes dat a politiek Suriname lek faitaki de moest zorgen dat de apkring ati nanga kring denki en afas van den zorgen if de tek want toe wet in het parlement zat de voer uit en dat u kan controleren voor beperkt de politiek partij in een money sa de teki of voor money voor suma den teken en van den gebruiking a transparantie moest komen. Dankjewel. Dit was het voor deze aflevering van Mama Tentaki. Ik ga u groeten. Hoor eens van de COVID-19 maatregelen, want je ziet dat COVID-19 aan mij groot. Meer niet keri de mo tap niet keri, minusap even true. Maar later in tan volg STVS, want je kisa nieuws, if niet keri o tapu en de tratra ontwikkelingen zijn in pleinen in Zwitserland. Kondre. Me barodi te Tamara Baka.